Welkom in Marta's atelier. Zoals je kunt zien, ik heb hier een eerste kleurlaag aangebracht. Ik heb de bloemen als het ware gesculpteerd met verf, maar de kleur is niet fel genoeg. Wat ik nu zal doen is werken met een glacis om tot een betere kleur te komen. Dus om de echtheid van de kleur veel beter te gaan benaderen. Aangezien ik bij mijn eerste laag water heb gebruikt als medium, heb ik nu 50% painting medium gebruikt en daarbij heb ik 50% water gemengd. Dit is nu het tweede stadium van dit werkje. Ik ben begonnen met het opbrengen van een glacis en daarop ben ik opnieuw met opake verf beginnen werken om wat meer contrast te krijgen tussen licht en donker. Je ziet ook dat ik de pot ook wat geschilderd heb om aan de rechterkant meer schaduw te verkrijgen. En om de pot wat ronder te zetten. Dus aan de linkerkant is mijn lichtste violet, aan de rechterkant mijn donkerste kleur. Ook de blaadjes heb ik een tweede kleurlaag gegeven. Nu laat ik alles drogen en dan ga ik werken aan de achtergrond. Ik wil nu deze achtergrond een glacis geven. Nu, je hoeft niet te werken met glacis, je kan daar ook gewoon een tweede opake laag op zetten. Het is altijd aan jou de keuze. Maar als ik wil werken met glacis, om zo de kleur van de achtergrond wat te gaan veranderen. En ik wil uiteindelijk een wat blauwachtige schijn in de achtergrond. Om wat meer koelte te brengen. Zodanig dat de achtergrond wat meer achtergrond wordt. Nu, het is altijd aan jou om te bepalen wat je wil doen. Eens je de beslissing hebt genomen van ja, ik ga het zo oplossen, dan zou ik zeggen, kom niet meer weer op je beslissing. Ook al staat daar een gans leger die zegt dat het niet goed is wat je doet, het is altijd jouw beslissing. Dus ik wou dit eerst donkerder zetten, maar dan riskeerde ik van die blaadjes kwijt te spelen in de donkerte. En nu heb ik beslist om het zo te gaan oplossen. Oké. En nu ga ik zien hier voor de ondergrond waarop de pot staat.
Dus voor de ondergrond heb ik beslist dat ik opake verf ga gebruiken. En ik heb cadmium yellow light of cadmium geel licht gemengd eerst met wit om 2 tonale waarden in het geel te verkrijgen. En om dan een donkerder kleur te bekomen heb ik hetzelfde geel gemengd met de dioxazine wat ik hier voor de bloemen heb gebruikt. Dus hier zit een schaduw. En ik heb hier ook wat schaduw aan deze kant. Dus dat zijn mijn donkere partijen. Mijn lichtste kleuren hier, die zitten hier van voor natuurlijk. En dan heb ik hier een ietsje donkerder geel. En dan kan ik dit hier eventueel gaan mengen. Dus je kan ook altijd mengen op het doek zelf. Als je zachte randen wil. En iedereen zal het natuurlijk wel een klein beetje anders gaan aanpakken. Ik toon hoe ik het doe. En ik zal hier ook nog een klein beetje donkerder geel in plaatsen. En dan heb ik ook nog dit hier.
En dan kan ik dit opnieuw in elkaar gaan werken. Dan kan ik eventueel nog een klein beetje wit doorheen mijn geel mengen, zodanig dat hier deze onderste boord echt wel de lichtste is. Nu heb ik de achtergrond en voorgrond opnieuw geschilderd. Dit via glacis en hier heb ik met opake kleuren opgewerkt. Dit laat ik drogen en wanneer ik later dingen zie wat mij niet aanstaan, dan ga ik daar zeker opnieuw op gaan werken. Dus met olieverf kan je steeds opnieuw laag op laag verbeteringen aanbrengen indien gewenst. In verband met het zoeken van de kleuren van deze bloemen, ik heb daar een kleine video over gemaakt van hoe je dat nu kunt doen. Probeer het zeker ook eens. En hopelijk tot in een volgende video. Dag!